Oké. Hij is nou aan het filmen. Weet je een fake foto maken? Ja, deze ziet zo ook al dat het kipspeel is. Ga je hem nou nog opeten? Ja, ik ga hem ook opeten. Nou. Is het zo? Je moet die meuk eraf halen. Ja, hoe dan ook. Oh, dit zijn een kontje. Dat is het kontje. Lekker breken. Nou, samen. Nou, gaan we hè. Ik verklaar jullie nu tot man en vrouw. Houdoe kikkerbil. Mensen in Biat gaat spreken. Oh, dit kan echt niet anders. Hier heb je alles. Dat is een pootje. Dat is het smaakt naar kip als het is. Ja, het smaakt ook gewoon oké. Nee, nou aan Natasja. Nou aan Natasja. Nou wordt gekwekt. Gaan we hè. Eten. Oh, taai. Een stukje been. Jouw been is ook taai. Je moet zijn kont nemen. Sorry, dan doe ik maar zelf aan. Godverdamme.